In het begin was de aarde woest en leeg. Duisternis hing over de diepte. Toen sprak God: er moet licht zijn. En er was licht. O Heer, leider van Israëls huis, gij zijt aan Mozes verschenen in het brandend braambos en hebt hem de wet gegeven op de Sinaï. Kom nu en bevrijd ons met sterke hand. Zo willen wij deze dag afsluiten, uitkijkend naar Gods sterke en bevrijdende hand, dat die ook ons leven mag raken. Er straalt weer licht voor de vrome en blijdschap vervult de oprechte van hart. Er straalt weer licht voor de vrome en blijdschap vervult de oprechten van hart. Er straalt weer licht voor de vrome en blijdschap vervult de oprechte van hart. Er straalt weer licht voor de vrome en blijdschap vervult de oprechte van hart. U hoort, is een lamp voor mijn voeten, een licht op mijn pad. Uit de profeet Jesaja. De geest van de Heer God rust op mij. Hij heeft mij gezalfd om aan de armen de blijde boodschap te brengen. Hij heeft mij gezonden om te genezen alle wier hart gebroken is, om de gevangenen vrijlating te melden, aan wie opgesloten zijn vrijheid, om aan te kondigen het genadejaar van de Heer. Ik wil jubelen en juichen in de Heer. Mijn ziel wil zich verheugen in mijn God, want Hij heeft mij bekleed met het kleed van het heil en mij de mantel van de gerechtigheid omgehangen, als een bruidegom die zich het hoofd feestelijk omhult, of als een bruid die zich met haar sieraden tooit. Hoog verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus viel op zijn eenvoudige dienstmaagd. Van nu af prijst ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige, groot is zijn naam. Barmhartig is hij tot in lengte van dagen. Voor ieder die hem erkent. Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uiteen. Machtigen haalt hij omlaag van hun troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed. Maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan. Zijn milde erbarming indachtig.
zoals hij de vaderen heeft beloofd, voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Bidden wij vol vertrouwen tot Jezus, het licht der wereld. Heer, jouw licht straalt voor alle volkeren. Wees nabij met jouw licht en liefde, allen voor wie vandaag de vakantie begint. Kom, Heer Jezus. Heer Jezus, in jou is alleen licht, geen duisternis. Schenk licht en leven aan mensen die de hoop dreigen te verliezen, om welke reden dan ook. Kom, Heer Jezus. Heer, laat het licht van jouw aanwezigheid ook onze duisternis verdrijven. Kom, Heer Jezus. Heer, jij heet alle overledenen welkom. Verblijd hen met het licht van jouw gelaat. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus, kom tot ons vandaag en alle dagen van ons leven.